Boeken, kleren en meubels. Er is geen nee te keep bij de estafettewinkel in Ljouwert. En er is verlet van. Want ik van de morgen ben er al heel wat mensen aan het sneupen. Op Sietnaai. Ik zie al van dvd's en cd's. En zo nu en dan zie ik wel wat. Van alles wat we tegenkomen. Even lekker sneupen, gewoon er even uit. Gewoon overal wat kijken en kleren vind ik ook altijd wel leuk. En schoenen. Er is dit hier al voor 2 miljoen euro aan tweedehands geword verkocht. Een recordomzet voor estafette. Je zou net denken dat had alles te krijgen met de recessie. Maar uit een enquête die onder winkelend publiek houden is, komt een heel andere uitkomst. Uit het klantonderzoek blijkt dat de mensen wel heel erg onze aanpak waarderen. De mensen komen, geven ze aan voor de gezelligheid. Natuurlijk ook om het goede doel te ondersteunen. En maar zo'n 10% van de mensen die meedoen aan de enquête geven aan dat ze komen omdat ze weinig te besteden hebben. De meest succesvolle estafettewinkels zit in Frenscher. De omzet is hier het aanroende hier meer als verdubbelen. Wat is haar geheim? Ik denk dat het vooral te maken heeft met de nijvestiging. We zitten op een oud plak, dus er is vol meer parkeerruimte. We zitten naast Welkoop, we zitten vlakbij een supermarkt. Dus er is vol meer reuring in de omgeving. En mensen kunnen het makkelijker vinden. En ja, ik denk dat dat vooral reden is waarom het zo goed gaat. Juist ja, een nieuwe winkel op een gunstig plek. Maar hij draait toch alles om een prijs? Het is hier gewoon wat goedkoper en soms ook wel leuk spul om te kopen. Dus, want in de winkel is het hartstikke duur. Gewoon voor de gezelligheid komen we hier en als ik echt dus weer wat moois of wat nieuws wil hebben, ja, dan ga ik ook gewoon naar een andere winkel toe en dan heb ik er ook wel 150 euro weer voor over. Wat ik Hoe vaak kom je hier? Nou, altijd wel 1-2 keer in de week. Oh, dat is aardig vaak. Ja. Je bent echt een leervader. Ja, zeker weten.